Hallo allemaal, ik ben Otto Oome. Wat is de iCloud sleutelhanger? Hoe configureer je de iCloud sleutelhanger? Hoe gebruik je de iCloud sleutelhanger? Ik leg het je uit in dit filmpje. Eerst wil ik wijzen op het belang van verschillende paswoorden voor je accounts bij verschillende diensten. Met andere woorden, gebruik niet hetzelfde paswoord voor Facebook, Instagram, Google, Coolblue, Bol.com enzovoort. Af en toe zou je die paswoorden ook eens moeten veranderen. Waarom? Geregeld worden die diensten gehackt en komen al die paswoorden in handen van mogelijke hackers. Zij zullen met die paswoorden op verschillende van die accounts proberen in te loggen. En dan? Wie weet wat ze veranderen. En wie weet wat ze bestellen met jouw creditcard. Hoe je kan checken of je e-mail al eens betrokken is bij een hack? Ik heb er een filmpje over gemaakt. De link komt nu rechtsbovenaan en staat ook in de beschrijving. Het filmpje heet Ben ik gehackt? Have I been pawned? Nog een heel belangrijke. Als er een mogelijkheid is om een tweestaps verificatie in te stellen, dan moet je dat zeker doen. Als ik hierover een filmpje heb gemaakt, dan komt de link nu rechtsbovenaan. Over naar de iCloud sleutelhanger. De iCloud sleutelhanger is alleen voor Apple producten. Het werkt dus niet op andere smartphones. Maar er zijn nog andere programma's of apps die ongeveer hetzelfde doen als iCloud sleutelhanger. Ik maak er waarschijnlijk een filmpje over en dan verschijnt de link nu rechtsbovenaan. Wat is de iCloud sleutelhanger? De iCloud sleutelhanger is een plaats waar gebruikersnamen en paswoorden, maar ook andere belangrijke gegevens worden bijgehouden en up-to-date gehouden, zonder dat jij ze moet onthouden. Dit voor zowel website-accounts als app-accounts. Hoe configureer je de iCloud sleutelhanger? Of hoe zet je de iCloud sleutelhanger aan? Je gaat naar instellingen. Ga naar iCloud. Dit staat momenteel hier bovenaan. Je selecteert iCloud. Je scrolt een beetje naar onder. En hier staat sleutelhanger. Daar tik je op. En je zorgt dat iCloud sleutelhanger op groen staat. Het kan zijn dat je bij het aanzetten van de sleutelhanger je Apple ID moet ingeven. In ieder geval, voer de eventuele instructies uit. Het feit dat je dit bij iCloud moet aanzetten, weet je dat bij eventuele crash of release van je iPhone je paswoordgegevens bewaard worden in de iCloud en niet alleen op je iPhone. Hé hey Labba, niet weggaan hè. Ik heb nog meer te vertellen. Blijf kijken! Waar staan de paswoorden van de iCloud sleutelhanger? Je gaat naar instellingen, je scrolt naar onder, je selecteert wachtwoorden en accounts. Hier zie je wachtwoorden, ik heb er 12 in mijn iCloud sleutelhanger. Ik moet mijn Touch ID gebruiken om erin te geraken, het kan ook zijn dat je toegangscode moet ingeven. En hier zie je voor welke websites of apps je een gebruikersnaam en paswoord hebt laten onthouden door de iCloud sleutelhanger. We gaan bijvoorbeeld eens naar Spaar en Pluk. En hier staat mijn gebruikersnaam en hier staat mijn wachtwoord. Ik laat het natuurlijk niet zien. Hoe gebruik je de iCloud sleutelhanger? We gaan een account maken bij iBoot. We klikken op iBoot en we moeten een account maken. We willen inloggen. We kunnen natuurlijk niet inloggen, want we hebben geen account. Dus hier staat, registreer je nu en score de beste deals. Dat gaan we doen. We klikken hierop. Ik ben een particulier en mijn e-mailadres is otto.oome@telenet.be. Ik ga nu naar wachtwoord. En de iPhone maakt direct een sterk wachtwoord. Je kan dit wachtwoord gebruiken. Ik stel voor dat we dat gebruiken. Gebruik het sterk wachtwoord. Of je kan natuurlijk je eigen wachtwoord hier invullen. We gaan het gebruiken. Gebruik sterk wachtwoord. En je maakt de registratie verder af. Ik registreer. We gaan even checken of dit account goed is opgeslagen in de iCloud sleutelhanger. We gaan kijken. Instellingen. We gaan naar wachtwoorden en accounts, Touch ID en hier staat iBoot.
Daar klikken we op. En hier zie je dus gebruikersnaam en deze. Dat is een heel sterk paswoord. Kan je zelf niet onthouden. Het is dus goed opgeslagen. We gaan het nu eens gebruiken. We gaan iBoot starten. Je zorgt dat hij bij het login-scherm komt. Je selecteert e-mailadres. En de iCloud sleutelhanger stelt direct voor om dit in te vullen. We selecteren dit. Ik moet mijn Touch ID gebruiken. Ik heb dat zo ingesteld. En ik log in. Voilà. Ik ben ingelogd op iBoot met behulp van de iCloud sleutelhanger. Stel, ik heb een account bij tweedehands. En ik heb dat nog nooit gebruikt op mijn iPhone. Dus ik moet inloggen op tweedehands op mijn iPhone. Dat gaan we doen. Tweedehands. We gaan inloggen. En hier staat wachtwoord. Klik erop. De iCloud sleutelhanger heeft geen voorstel. Het zit er nog niet in. Nu ik ga het paswoord ingeven. Ik heb mijn paswoord ingegeven. Ik ga inloggen. En hier komt de iCloud sleutelhanger met de vraag, moet ik dit wachtwoord bewaren? Natuurlijk, bewaar wachtwoord. Daar klik ik op. En nu zit het wachtwoord van tweedehands.be ook in de iCloud sleutelhanger. We gaan het even checken. En hier staat tweedehands. Klik daarop. Gebruikersnaam en wachtwoord. De iCloud sleutelhanger heeft deze gegevens ook opgeslagen. Probeer het zelf ook maar eens. Geef me een vette duim omhoog. Abonneer je gratis op mijn kanaal. Zet ook het belletje aan. Deel het filmpje met je vrienden. En laat ook wat commentaar achter onder het filmpje. Dag!